mensen van Dutch Gaming en leuk jullie weer kijken naar Assassin's Creed Unity. We gaan weer verder met de campaign. En we moeten denk ik naar, hoe heet het dan? Oh wauw. Dat effect is niet echt super top. Als je dronken bent. Los water, los water. Oh. Tjop! Is te laat. Nou ja, tijd toch genoeg om te behogen. Je moet gewoon je bakkers houden, geile kutvijf. Eens even kijken. Latouche? Je bent een Latouche? De Frankrijk is wel heel erg slecht op achteruit gegaan naar de... Naar dit. De tering. Zo. Dat doet Arnold best wel flexibel. Hij is wel slecht. Kom op. Hé, hey, naar binnen toe, landen. Oh Christ, not you again. Didn't do enough damage last night. No, nope. I just... My father's watch, have you seen it? I see nothing. Might want to ask one of the four men you picked a fight with. Oh, idiot. Yes. Oh, Jesus. Paar uur eerder. Nee. Oh, sorry, man. Watch it. Oh, Jezus. You don't want to do that, boy. Piss off, old man. Oh, Jezus. Oh, oh wow. Moet ik nog vechten ook? Voor mij ging ik dit nog verliezen ook. Waarom vecht ik in... Waarom hoor ik dit gewoon te verliezen? Oké. Okay. Ja, dit hoor ik dus gewoon te verliezen. Dat had ik net zo niet kunnen doen. Gewoon vechten ervoor. Maar oké. Okay. Dat krijg je ervan als je dronken bent. Dan weet je niet meer wat je doet. Oh jezus, slecht in het horloge. Mooi dingetje. Dank u. Thank you, come again. Gewoon... Jullie deur gaat automatisch dicht, zo. Net geval dat het of het bezeten was. Maar oké, we nu weer naar het La Heden. Kut. You. Hey! Jij! Where's your boss? Oh shit! No. Wee. Get back here! Goddammit, ik heb ook nooit eens een keertje rustig van een kaart erbij komen. Onderuit halen, oké. Okay. Nee, gozer. Oh, jezus. Kan ik jou gewoon niet neermaaien? Nee. Kom hier. Kom terug. Was. Oh, wow, dit is zo slecht voor je als je net... Als je dronken bent. Onderuit halen. Huppakee, kom hier, vuile natie. Ik wil mijn klokkie terug. Ja, ik probeer een heel slecht iemand na te doen met een slecht Frans accent. Ik heb nooit Frans gehad op school, maar oké. Okay. The palace! The red palace! De la palace. Thank you. Arno, ga nou eerst even in bed liggen. Laat die kater even bekomen, man. Je bent zo lam als een balletje. Denk niet straight. En waarom heb ik eigenlijk die fucking lelijke kleren aan? Echt de tering. Nou, daar wil ik eigenlijk even wat aan veranderen, maar het hoort wel bij de game. Dus ik kan, ik denk dat het beter is om het zo gewoon te laten, de kleren. Ik kan het wel aan veranderen, maar dan, het is zo zonde. Dan loop ik in een te deftig outfit die niet echt bij de storyline hoort, zoals nu. Oké. Okay. Wauw, ik zie je.
Zoek de bendeleider. Oké. Okay. Gewoon je bek houden. We gaan gewoon rustig stilletjes gaan. Gaan we jullie bedrijf afmaken. Allemaal één voor één. Laten we eens kijken of we dit ook in pure stealth kunnen doen. Bag it all, boys. Beat Roman farmers for their coppers, eh, lads? Gifmoord. Gifmoord. Ik heb geen gif. Wacht. Dat moeten we even uitzoeken. Even kijken, inhalige types. Voortgang? Nee. Ik heb geen gif! Dammit. Natuurlijk heb ik weer geen gif. Oh, nou ja, dat zei het zo. Dat maakt niet uit. Knalheid heb ik ook natuurlijk niet. Iemand had me gezien, dammit. Gone, is he? Right, me too. Murderer, scum! Goddammit. Ha! Dammit, ik wou niet opgerekend. Fuck. We hebben niet gezien. Oké, gelukkig. We hebben niet gezien. Drie spookmessen. Te veel kandidaten. Oh, wacht. Verdekking, verdekking. Neem de dekking. Dream that. I'll get you right in. No, you don't. Oh, jezus. Oh, gaan ze nog ruzie maken op mij ook? Mazzeltof. Hoenderwaffel. Kamikaze. Headshot. Nou, geen headshot, wel een mildshot. Even kijken. Waar moet ik eigenlijk heen? Waar ben ik eigenlijk naar op zoek? Where did he? Daar. Hoppakee. Ga jij, laat jij eens even lekker naar het schilderijje kijken. Dat doe je hartstikke goed. Net als doen of er niks gebeurd was. Dat vind ik echt zo leuk. You seem to have caused quite a commotion. What can I say? You were always a bad influence. Oh, you were worse. Wat de? What the fuck is er mis met Arno? Met Arno, sorry, Arno. Nee, hier is ook niks, oké, okay, jammer dan. Ik weet niet, even niet waar ik heen moet. Maar heb ik de verkeerde deur genomen, dus gaan we even op zoek naar het goede deurtje. Want volgens mij kon ik hier ook nog ergens naar beneden toe. Dat moet ik sowieso kunnen en willen. Nou, kunnen, willen wil ik het wel. Maar waar moet ik naar beneden? Dat is de vraag. Want dat is de 10 miljoen euro prijsvraag. Even kijken, ik kwam via die deur. Er zit geen deur open, dus dat scheelt. Dus ik zou niet naar, ik moet ergens naar beneden kunnen. Daar is ook alles op slot, dus daar kan ik ook niet naar beneden toe. Oké, dus we gaan weer terug naar dezelfde kamer. Want hier ging ik, dacht ik, weer naar buiten toe. Nee, niet. Wat? Oh, ik wist hier wel, ik wist dat er een deur open stond. Oh jezus, ik wil dat dus niet te vaak doen. Hoppa. Sterf, bitch. Echt, ik ben best wel lekker bezig met de stel, moet ik zeggen. Ik ben geen meer afstand. I call the silverware!
Now aren't you glad we came here? Oh. Shit. Bloody royal! Damn it! De bendelijn is er, dus dat scheelt. Oh shit. Ze komen nu allemaal naar me toe, natuurlijk. Got you! Oh. Ja, dat gaat dus niet op, hè, Mati? Shit, kijk. Dit is de bijna lijn, oké. Okay. Oh. Nee, Arno! Fuck jou, Arno! Wow. Glitch! Dat ging best wel lekker. Zover voor de stelt. My watch. Again. I want it back. Stain. I don't have it that watch. Back off, boy. Just slow it down. Come on. Oh no. Come on. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Stop running. I promise I'll kill you this week. Where the fuck is he? Is he with the rope? Sterf. Kom op, Arno. Ik wat helft mij genereren. Jullie zijn ook echt sukkels. Nee, ik heb jou, want jij blind is voor het iedereen. Jij bent niet echt van mij. Dat vind je lekker, hè? Even in een gaatje genomen worden. Eens even interactief doen met de gozer. Ja, natuurlijk heb hij het horloge weer weggegeven aan iemand anders, dus... Dit is altijd zo leuk van. Jij hebt een antieke horloge natuurlijk weer weggegeven aan iemand anders. Sorry Arno. Arno, je begint een beetje raar te doen. Waarom is een manneke? Ik heb sowieso het idee dat hij eigenlijk zo. Eigenlijk had ik nu het idee dat hij gewoon zo voor zijn stokje afging, maar oké. Okay. En daarom eten we voordat we gaan drinken, lieve mensen. Ik vind het zo zielig voor Arno. Arno. Hey. Wat? Hoe dan? You look like hell. Ja, vind het gek? Ik ben bekatend. That's a fine thing to say after you up and vanished. You made it fairly clear you no longer required my services. Don't you dare talk to me like that. What do you expect me to say, Elise? Forgive me for not letting you die? I'm sorry that I care more about you than about killing Germain. Germain. I thought we wanted the same thing. Ja, dat wouden we ook, maar ik ben uit de kleed gezet. Dus ja. I can't bear the fact that my carelessness got your father killed. Everything I've done since then has been to fix that mistake. And to prevent it from happening again. Bam, bam, bam. Plot twist. You must have come here with something in mind. What was it? Paris is tearing itself apart. Ja, vind je het gek? Germain has driven the revolution to new heights of depravity. The guillotines operate nearly around the clock now. Wow. And what do you expect me to do about it? Ebola is dus echt ontstaan. Arno, I love, wouldn't have to ask that question. You're better than this. Ja, dat is waar.
Maar ik mag Parijs I'm going back to Paris. In. Are you coming? Ja, ik kom wel, maar ik weet niet of Arnold dat mag. There's one last thing I need to do. All right. I'll go see to our transportation. Stay out of trouble. Kan niks beloven. Don't get caught. Ik kan niks beloven. Want plots maken schuld. Ja, ik wou het wel doen, maar ik kan het niet doen. Ik kon geen gifmoorden doen, sorry. Omdat ik het speeltje nog niet heb. Ik vind de helft en alles dingen veel belangrijker dan dat. Ja, dat is dus blijkbaar niet echt altijd lekker om dat te doen, lieve mensen. Maar mensen, dat was het weer voor deze keer. Ik hoop dat jullie het weer leuk vonden. Ik vond het natuurlijk weer super awesome om dit weer even met jullie samen door te kunnen nemen. Mensen, vergeet jezelf niet te abonneren op dit scherm. Volg ons op Twitter, Twitch en op Facebook. De links staan hier beneden in de beschrijving. En hier rechtsbovenin staat natuurlijk af en toe ook een video die naar een vorige video leidt van Assassin's Creed Unity. Of naar een andere video. Sowieso de eerste link in het begin van deze video is naar de andere, een ouder deel van Assassin's Creed Unity. Maar mensen, keep it real, keep it Dutch. En ik zie jullie graag de volgende keer terug. En we gaan kijken hoe vaak dit ding in werkelijkheid afloopt. Dus tot de volgende keer!